variatie in de bossen. Ja, dat is een belangrijk thema, hè? Ja, in de toekomstvisie is dat een van de belangrijkste onderdelen als het gaat over de bossen. Want de drie landgoederen hebben zich door de tijd heen heel verschillend ontwikkeld. Ja. Nieuw Ameliesweerd is veel natuurlijker. Dat heeft te maken met achterwege blijven van onderhoud een aantal decennia. Oud Ameliesweerd heeft heel veel parkbos. En Rijnauwe is recreatief veel intensiever gebruikt. Dan heb je veel meer, zoals we zeggen, tuinbos. Dat is bos met een veel hogere onderhoudsintensiteit. En meer een soort tuinachtig karakter heeft. Ja. Problemen waar we nu mee zitten, dat is voor een deel al heel lang aan de gang, al een jaar of 25, 30, dat de eerste boomlaag, dat zijn dus de oudste bomen, de hoogste, dat die hier en daar wegvallen. Vanwege ouderdom, storm. Dat betekent dan vervolgens dat er dus licht op de bodem komt. Hè. Er komt dus allerhande spontane verjonging komt er op gang. Dus het bosbeeld gaat veranderen. Met name de zomereik is hier een hele belangrijke boom. Die zaait zich hier niet uit. Of hij zaait zich wel uit, maar hij groeit hier niet op. Dus je raakt dan op de langere termijn die eik hier kwijt. En wat je ook ziet is dat er, doordat dus steeds meer licht op de bodem komt, dat je dus overal struiken krijgt en dat bijzondere kruidengroei langzaam aan het verdwijnen gaat. Omdat je dat, waar een struik groeit, kunnen geen bloemetjes groeien. Je ziet hier een hele zware oude eik. En rondom die eik zie je overal beuken. Die beuken zijn van de afgelopen 25, 30 jaar. En die groeien langzamerhand richting de eerste boomlaag. Het verhaal van de concurrentie, hè, hoge grondwaterstand en weinig bewortelbare ruimte, dat wordt hier dus ook extra nijpend. Deze boompjes die hier staan, die kunnen verdwijnen. Komt ten goede aan die grote dikke eik. Dat zal betekenen dat hier de kruidlaag op gaat reageren. We hebben veel gulden boterbloem en stinsenplanten. En die gaan hier van profiteren. Die krijgen dus meer licht om te kunnen groeien. En meer voedingsstof. En dat is een beetje een idee wat je door het hele trapeziumbos heen kan gebruiken, zeg maar. Dat we hier dus de komende jaren met dit soort werkzaamheden aan de gang zijn. We staan hier op de Beeldenlaan. En er zijn in de afgelopen jaren, tientallen jaren, hier ook beuken opgeslagen. En je ziet hier dus een voorbeeld van een beuk die dus inderdaad ook in die eik gaat groeien. En dit is een zwaardere boom. Nou, we gaan daar erg zorgvuldig mee om. We gaan dit echt per boom bekijken. Maar het zou eigenlijk geen kwaad kunnen om bijvoorbeeld deze beuk hier weg te halen ten gunste van deze eik. En dit is natuurlijk een hele mooie, grote, gezonde boom. En dit gaat natuurlijk altijd met bloedend hart. Dat doen we natuurlijk helemaal niet graag of zo. Maar als je hier echt de toekomst mee in wil, moet je hier niet al te lang meer mee wachten. Wat we zien is dat veel van die oude bomen beginnen af te takelen. Dat is eigenlijk op zich een heel normaal gegeven, een heel natuurlijk gegeven. Maar die bomen die worden dan steeds gevaarlijker, zeker als ze langs paden staan. We willen geen ongeluk in het bos. Wij moeten als de gemeente Utrecht de veiligheid in het gebied wel waarborgen voor de bezoeker en voor de bewoners. Als een boom op zijn retour raakt, dan komt hij niet terug. Een zieke boom wordt niet beter. Dat is jammer voor de vleermuizen, dat is jammer voor de eekhoornetjes die dan niet meer in die betreffende boom kunnen wonen. Maar veiligheid gaat voor alles. En wat we nu proberen is onder andere door dat achterstallig onderhoud op te pakken en die veiligheid op te nemen, weer structuur in het bos te brengen. Zoals je hierachter ziet is eigenlijk een vertrekpunt waarbij decennia niks gedaan is. Eigenlijk het bos is dichtgeslipt en het bos wat je daar ziet heeft veel meer structuur gekregen waar we de afgelopen jaren beplanting hebben uitgehaald. Waardoor er een rijkere bosbodem ontstaat bijvoorbeeld, waardoor ook weer de ecologie toeneemt, verschillende leefgebieden. Maar ook voor cultuurhistorie is het allemaal mooi te ervaren waar het eerst verstopt zat in het bos, vanwege al natuurlijke opschot. Krijg je veel meer die structuur en die beleving in het landgoed waarvoor wij al deze landgoederen bezoeken. Je kan geen mooie compliment krijgen, laat ik het zo maar zeggen. Als er over 10 jaar iemand komt, zegt van ik loop hier al jaren, dan verandert hier ook nooit wat.
verandert hier niks.